Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van een oldschool band, Shaft, Tim Akkerman. Maar die had ik een boek uit namelijk. En we hebben optredens van Dick van Altena en Swart & Co. Saturday night, you're all dressed up in blue. I've been watching you a while, maybe you've been watching me too. So somebody runs out, left somebody hot in a mess. Well, if you're looking for love, honey, I'm tougher than the rest. Some girls, they wanna have someday, or some good-looking Joe. Underarm, some girls like a sweet-talking Romeo. With a rounded baby, and I learn what you get, what you can get. Well, if you're rough enough for love, honey, I'm tougher than the rest. The road is dark, it's a thin, thin line, but I want you to know I walk it for you anytime. Maybe your other boyfriends couldn't pass the test. Well, if you're rough and ready for love, baby, I'm tougher than the rest. Well, there ain't no secret, I've been in her time or two, and I don't know, babe, maybe you've been hurt too. So there's another dance, all you gotta do is say yes. And if you're rough enough for love, honey, I'm tougher than the rest. Well, if you're rough and ready for love, baby, I'm tougher than the rest. Well, if you're rough and ready for love, honey, I'm tougher than
the unreached. Natuurlijk, een heel soort mensen kennen hem nog van de band Direct. Maar daar is hij in 2009 al mee stoppen. Dat verhaal, waarom die stoppen is... en hoe het verdere levensloopverhaal van hem eigenlijk verronnen is... staat in dit boek. Skreun, terug een Frieske journalist, Andries Deel. We praten straks met Tim en natuurlijk met Andries... hoe het schreeuwen van het boek, zijn muzikale carrière... en wat voor verhaal dat er achter school ging in ieder geval. Maar een prachtig mooie titel, Hij is zo normaal geworden. Het wie een behoorlijke driftkikker. Maar ja, dat verhaal krijgen we straks dus van Tim Akkerman. We gaan eerst naar een mooi verhaal uit Hurregriep. Meisje trein, wij in dezelfde stritten. En dan een zomaar de Frieske top 100 binnen Dendrië. 31 steen ze. Ik had door Swat & Co. No Life in Noorwegen. De binnen van die dagen, dan viel ik mij wellicht. Mijn lijtje op mijn gezicht, zong ik zelf een heel liedje. Steen ik te genieten van een jipke boerenjong. Dat is geluk. De binnen van die dagen, dat ding dat ik het voor goed. Dat ik verzel als doe, maar ik weet het is een leggen. Ik liet mij droog werden van het lange lippenjoen. En dat is goed, want ik weet hij hield erbij. En wat een joet of man, ik kom een zeel van mij. Het komt goed, dat hak belooft onder. Ik in het oor. Binnen van die dagen, dan viel ik mij zo in. Want de rint van alles in, troch de beelden niet er binnen. Samen in het rennen bij hetzelfde oude bier. Dat is verdriet, want ik weet hij hield erbij. En wat een joet of man, ik kom een ziel van mij. Het komt goed, dat hak belooft onder. Ik in het oor. Weet nog goed als het mij vreeg is, dorst die mes van mij. Twijfelen, maar weet het nou, dat is een deel van mij. Want ik weet, hij hield erbij. En wat een joet of man, ik kom een ziel van mij. Het komt goed, dat hak belooft onder. Ik in het oor. Ik in het oor. Ik in het oor. Ik in het oor. Azes, het verhaal nog van dit trio, Swat & Co. Ze komen uit Hurregriep bij. Ja, ze zongen eigenlijk in alle talen wel, maar de Friestalige noemers vinden wij toch wel het mooiste eigenlijk. Dus, nou goed, dat verhaal krijg je maar. Azes. Eerst een oorverhaal. Je met het in deze professie hebben we het altijd over meerskip, maar zijn al dingen dwaan. Daar weten ze in Makkum altijd belangrijk mee te redden. En 3 mei, dus 2 dagen voor het Grutte Bevrijdingsfestival hier in Ljout, gaan ze hun eigen bevrijdingsfeestje. Waarom zit ik meerskip? Hier komen al je vrijwilligers, leefhebbers van alle leeftijden bij elkaar. Van de drumband, muzikanten, jongers. Om gewoon muziek te maken. Nogmaals, 3 mei is het uitvieren, maar ik weer bij de repetities in Makkum. Wat een prachtige muzikale meerskip dat ze daar hebben. 2, 1, 2, 3, 4.
het, wij doen rondom de bevrijding een geweldig groot feest. Ik ben ook lid van de Koninginnenvereniging Makkum. Ik zit in het bestuur. En op een gegeven moment dachten wij van nou, wat is het toch leuk om rond de feestdagen van 5 mei wat te bedenken. En toen dacht ik, we zetten een festival op. Op Vreetjoen hebben we een festival met fjouwer bands, hartstikke leuke bands. En sneun, tenminste hebben we zelfs een geweldig programma met Big Band Leeuwarden, met jaren 40 muziek, cabaret, het Vrijheidskoor. En de Joen, dat is wat was nou zus, dat is een gedeelte van de Joen. We hebben ongeveer 30 zangers uit Makkum die allemaal verschillende nummers zongen. Het thema is Free, Freedom, Peace. En er zit ook een blokje hippie in. Joko is een beetje bleu. Nou, dat zit ik een beetje in die cultuur, hè, daar, van die mensen. Kom maar, hoe sterk is dit? Joko inderdaad, ja, doe het dan even. Maar dan ben we dat toch echt te erg. Waar ben je? Want je hebt zo ook een beetje zware bieren eigenlijk. Ja, maar op een gegeven moment is John Lennon die week wat bekeerd, hè, dus wij zitten alle kanten uit. Maar die zou je niet gewaad, nou ja, dan moet daar die ook gauw je sokken pakken, nou, dan ligt het volgens Het mij. bij het thuislitten. Wat voor feestje werd het? Ja, hartstikke leuk feestje. En gewoon gezellig, als je al muziek maakt, is altijd leuk. En ja, er zitten heel veel mensen bij die maatje muziek, maar het leuk is, dan ben ik mensen die toch al voor het eerst even wat mooi Diversiteit. in koken. Zo. Joko ziet ik voor het eerst op het podium. We hebben nou Wipe Out niet. Dat is altijd eventjes een opwarmer. Dan kunnen we even lekker uitleven. En gewoon iets horen dingen. Popcorn hebben spelen. En nog een stuk wat we dan niet spelen, maar de bevrijdingsfeesten, dat is Colonel Boogie. Ja, het is echt een ontzettend leuke uitdaging. En dat is muzikaal er een wat oors. In de stijl spelen ze er eventjes, dat is fantastisch. Ja, muzikaliteit, gezelligheid, het is altijd hartstikke leuk. Muziekmaatje met elkaar is altijd prachtig. Ja. De meesten die komen uit Makkum. Er zit een nou, bijvoorbeeld ik krijg de Henk van de Marine, die komt uit Snits. Toevallig hoor, dat is een maat van u. En ik heb een zanger uit Bolzert, Rijn Vallinga, die kist ook al. Voor de rest zijn het voornamelijk Makkummers. Maar er zijn een hoop jongens die zongen ik in bands. Hè. Zoals Peter Lieverding, die dat versje van Hitler zong. Die zit in Weimaru. We hebben de zanger van de Streak Easer Machine. Nou, Hidde, onze John Lennon, die zong vroeger in de band Sledgehammer. Dus er zijn wel een hoop zangers bij uit de bands. De maan is een stil, de wind is gaan slapen. Misschien telt iemand de sterren vannacht en droomt dan zacht evenveel dromen tot de ochtend wacht. De lieve Heer schiep hemel en aarde, het goud en het zilver in de lucht. Maar voor nog één moment met jou samen gaf ik de maan en de sterren terug. Het park ligt bezaaid met 1000 lieve woorden, waarvan 1000 van jou en van mij voor altijd
altijd in mijn hart en in mijn gedachten, maar nooit meer dichterbij. De lieve Heer schiep hemel en aarde, het goud en het zilver in de lucht. Maar voor nog één moment met jou samen gaf ik de maan en de sterren terug. Voor nog één moment met jou samen gaf ik de maan en de sterren terug. Ja, zo'n 30 albums. Schreeuw dat maar eens even in je cv op. Dan maak je een heel product muziek van mij. Dick van Altena. Ik zeg maar een product respect, maar echt old school. Op de goede manier, zeg maar. Dan kijk ik een beetje zissen van de volgende gasten. Old school, Thierry Kamminga. Welkom, leuk dat je er bent. Dankjewel wel. Stel eerst even de band voor. Ja, de band is de Heat Shaft. Ja. En dit is Sebas. Daar beginnen wij mooi. De S van Shaft. De J, de Jan. Ik van Shaft. Auke. En dit is Frans van Dijk. En ik ben Thierry. Dat dacht ik al. Mooi dan er binnen. Ja, nou ja, ik dacht al, waar komt die naam bij? Ja, uit Snits. Ja. Je bent even zitten hier en je denkt, maar toch wat leuks bedenken, of niet? Nou ja, vroeger wie het zei, dan ging je heel moeilijk dan, om een naam te bedenken van de band. Maar joh, dan heeft ik iets van, we husselen wat voorletters van de voornaam. Ja. En toen kwam de Shaft uit. En ik vond het wel een mooie, korte, pakkende namen. Ja, mooi letterspeltje. Ik heb ook wel een mooie rekkersomkemaatje. Hij al eens een keer optelt hoeveel jaren muziekervaring het is in deze band zit. Nou, volgens mij wel 400 hier. Oh, er al snits liggen maar. Ja, precies, ja. Ja, ben je mooie oldschool snitsers of net? Ja, volgens mij wel. Volgens mij ben we alle snitsers. Ja, klopt, ja. Beetje oefenen, beetje spelen, want heel lang bestaan je nog net, hè? Nee, wij bestaan 2 jaar nou. En 2 jaar geleden is de band oprichten. Maar welk idee? Mooi welk idee, ja. Nou, 3 jaar geleden ben ik ziek geworden. En, ja, behoorlijk, hè? Behoorlijk, ja. Toen kreeg ik slokdarmkanker, mooie uitzaaiingen. Daar ben ik voor geopereerd. Het is alle goed gegaan, maar in die periode heb ik gezien, ik kwam Jansje op het open podium in Drilst. En toen zei ik van, we moeten weer ik wil weer mooie muziek wat van. En toen belde Jan mij op. Hij zei, ik heb wel een band van die. Geweldig. Ja. En uiteindelijk ben de jongens bij me gekomen. En we gingen meteen zo'n goede klik. Ja. Dat we ben weer muziek in maken. En dat heeft mij een protte energie aan. En ik het terugzetten vanuit de ziekte. En dat we mooi volle energie, dat muziek, dat dwang kan. Ja. Dus daar ben ik heel blij om. Maar een absoluut snitser sausje erdoorheen. Ja, absoluut. Wat is nou al je in snitsers? Hoe zit het eigenlijk? Nou, niet alles is in Snekers. Maar we hebben dit jaar in januari hadden we het mooie theater Sneek. Bestond 150 jaar. Ik ga even over in Snekers. Ja, graag. Want we gaan nou in Snekers, de Sneker nummers. Het theater bestond 150 jaar, Theater Sneek. En naar aanleiding daarvan was de voorstelling Sneek Skittert. En bij Sneek Skittert hebben we ter gelegenheid op het nummer van Ramses Shaffi, Laat Me, eigenlijk origineel Vivre, de Franse chanson, hebben we een mooi Sneker nummer geschreven. Matty Sylvius zette die samen met mij. En dat heet Later is vandaag de dag. En ook een beetje op van vier het leven nu. En stel niet alles uit. Helemaal manier. Ja. Maar ze volgen hem ook in snitsers dus? Ja, dat is in Snekers en dat sloeg heel goed aan. We hebben het met de band het opgenomen en het is uitgekomen op Spotify. En we zoeken naar Shaft en daar vindt hem wel. En dat smaakte naar meer. Dus we hebben nog een nummer in Snekers opgenomen en dat heet Donder dan maar op. Ja, mooi hoor. Ja, dus donder maar op, Willem. Ja, bijna. Hey, wacht. Ja, lekker muziekmeidje dus. Lekker in snitsers.
is, je speelt vooral, wat noemen ze die hier, 60, 70 voor het grootste part? Ja, wij zijn eigenlijk we zijn een coverband. En het is van Elvis Presley tot Ramses Shaffi. Tot van alles. Eigenlijk heel uiteenlopend. Neil Diamond, daar ben ik groot fan van. Dus we zijn geen feestband, maar we zijn gewoon een lekkere band die gewoon lekker muziek maakt. Dat is een muzikaal feestje op hemzelf. Precies, ja. En niet te moeilijk. Het wordt allemaal niet zo spannend. Nee, maar goed, dus jongens, fantastisch. Hakkel even jet in de soundcheck. Kost het die mij horen een heel extra moeite? Of valt het ta? Nee, dat kost me helemaal geen moeite. Dat is gelukkig al jaar goed gegaan. Maar de operatie die gaan heen. Want vaak is het wel zo dat de stem beschadigd raakt bij slokdarm. Nou ja, dan best goed uit kan. Ja, maar daar heb ik mijn artsenkoer in liggen destijds. Wat zei ze op zijn woord? Hey Boekermantje, ik met die stem al wat horen. Ja, precies, ja. Nou, mijn huid had het ook gewoon. En die is toen ik geopereerd en die hield geen stem meer. Dus toen heb ik er wel een melding van maken. Van, dat met al blauwen. Ja. En daar ben ik heel blij om. Ja. Dus, ik ben blij dat je hem er binnen, jongens. Hartstikke mooi. Goed. Samen even in de studio. Shaft, maar een F dus. Zie ik het even op YouTube. En oors natuurlijk gewoon Noorwien. Want zij ben hier te gast. Live in Noorwien. Als er nou weer verdwust gaat, ga dan voor altijd weg uit mijn bestaan. Oh, ik zeg het je toch, ik zeg het nog een keer, donder dan maar op. Ja, ik gaf jij alles. Gaf hij mijn hart, gaf hij mijn zegen, daar heeft het mooi verknald. Oh, ik zeg het je toch, ik zeg het nog een keer, donder dan maar op. Ja, we zullen samen van alles doen. Zo was diegene, het ging alleen op boel. Oh, ik zeg het je toch, ik zeg het nog een keer, donder dan maar op. Ja. We zullen samen van alles doen. Zo was diegene, het ging alleen op boel. Oh, ik zeg het je toch, ik zeg het nog een keer, donder dan maar op. Ja, als dan nou weer verdwust gaat, ga dan voor altijd weg uit mijn bestaan. Oh, ik zeg het je toch, ik zeg het nog een keer, donder dan maar op. Ja, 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 donder dan maar op. Ik zal zielen
de mare voor de wien. Ik zal zielen, droog rein en zinnen, werd ik telgen, ik je niet. Moest ik mij gaan, moest ik mij gaan, oer bak en stuurboord, pak maar op. Moest ik mij gaan, veel de vrijheid, werd wij telgen, wie je niet. Ik wil roepen, snitsen maken, wat is toch mooi. Zotte tranen, blauwe binnen, bij la vierje, geen oerstaan. Ik zal zielen, ik zal zielen, oer de mare, vaar de wien. Ik zal zielen, droog rein en zinnen, werd ik telgen, wie je niet. Ik zal zielen, ik zal zielen, hoe de mare vaar de wien. Ik zal zielen, droog rein en zinnen, werd ik telgen, wie je niet. Ik zal zielen, hoe de mare vaart de wien. Ik zal zielen, droog rein en zinnen, werd ik telgen, wie je niet. Werd ik telgen, wie je niet. Werd ik telgen, wie je niet. Old school, maar dat is met een heel soort respect. Shaft, de band uit Snits. Mooi om ze eens even hier te houden. En leuk ook hoe ze die covers dan omzetten naar het Snitsers. Dat jou toch wel een heel eigen loot. Ja, old school. Wanneer ben je old school? Dit is Tim Akkerman, die hem helemaal even zien aan het begin van het programma. Tim, mooi dat je er bent. Welkom. Dankjewel. Boek uit, je bent met een band op pad, maar... geboortejaar 19... Voel jij je al een beetje old school of niet? Hoe zit het eigenlijk? Ja, in sommige vlakken wel hoor, moet ik toegeven. Ja, het is toch wel echt... Ik zit altijd op de rechte baan en zo op de autoweg en dat soort dingen. Yeah. Dat is toch wel redelijk old school volgens mij. En ooit begonnen als punkrocker. Ik ben nooit te beginnen begonnen. Ja, gelukkig dat ik die een beetje achter me heb gelaten. Het zou heel gek zijn als ik het nu nog steeds zou doen. Maar ik heb inderdaad echt wel jonge punkrock me gemaakt. Ja, nou ja, daar kwam Direct ook uit. Hè? Een groot deel van je muzikale leven is daarop geënt. Maar gelukkig al een hele tijd ben je zelf bezig met je eigen band. De punkrock, luister je dat nog wel eens? Ja, ik zat toevallig onderweg hier naartoe nog even die Memory Lane voorbij. Dus dan komt echt Yellowcard en weet ik, Korn heb ik nog even aangezet. Pearl Jam komt wel echt wel vaak. Now we're talking. Dat is echt even een evergreen. Dus nee, dat zit wel goed. Ja. En dan, hoe kom je dan bij Buddy Holly en Bruce Springsteen terecht? Ja, dat zijn twee uitersten. Nou, het heeft eigenlijk Buddy Holly is wel heel mooi, maar dat is natuurlijk. Je hebt de show gedaan, hè, met zijn nummers. Ja. Klopt. Ik heb daar toen de tijd de musical van mogen doen, dus de Buddy Holly story. En dat kwam eigenlijk op mijn pad en dat vond ik zo gaaf, omdat Buddy Holly voor mij echt wel de grondlegger is van de eigen geschreven liedjes.
En dan ook nog eens een keer produceren en opnemen en performen. Dat was in de jaren 50 ongebruikelijk. Dus dat was heel interessant. Heel jong overleden, 22 jaar. En volgens 117 liedjes nagelaten. Ja, en dan maak je de sprong naar de Springsteen. Dat is natuurlijk wel extreem. Maar ook hij is wel echt een liedjes- en een verteller. En die twee, dat vind ik zo belangrijk in de muziek. Gewoon echt een verhaaltje vertellen. Ben je inmiddels ook een verhalenverteller geworden? Ja, ik probeer dat wel zo meer mogelijk te doen, zeg maar. De eerlijkheid op te zoeken en ook jezelf een beetje bloot te stellen. En met alle respect overigens met Direct, maar dat was natuurlijk meer een collectief waar je in zat. Nou ja, en jonge honden en de rammen en beuken en we gaan ervoor, Ja, toch? en het is een beetje raar als je als 20-jarige jongen in één keer over het leven gaat lopen zingen. Wat ik overigens wel heb gedaan hoor, maar dat voelt nu wel wat senanger om dat te doen. Dus ik ben inmiddels vader geworden, ik heb een heel leven achter mijn rug. Dat is wat anders dan de pubertijd, hè? Dan zou het raar zijn als je in één keer over vaderschap hebt als je nog geen vader bent. Dus dat, Nee, precies. Daarover gesproken, er is een boek voor jou uitgekomen. En we gaan straks daar ook nog even met de schrijver over spreken. Want het is een Friese journalist. Ja, die heb ik hier vandaan getrokken. Ja. Heb je gevonden met vogel, met eierenzoeker of zo? Bijna, nee. Via krantje was dat toen. Nee. We hebben een gezamenlijk contact en die tipte mij. En daar ben ik ontzettend dankbaar voor. Want ik denk als hem niet op een pad was geweest, had het boek misschien ook niet tot verwezenlijken. Dus ik ben heel blij. Ja. Redelijk wat publiciteit, zeker over de periode met Direct ook. Verbaast je dat daar nog steeds over gesproken wordt? Of is het een deel van het verhaal wat je zelf nog heel graag wilde vertellen? Dat is de aanleiding geweest van dit boek inderdaad, grotendeels. Het is omdat je nog steeds wordt gelinkt ermee. En dat vind ik zelf totaal niet als een straf klinken. Of, ik bedoel, kijk met heel veel plezier op terug. Ja. Maar op een gegeven moment was ik wel een beetje klaar met de vraag van... heb je spijt van je vertrek? En zie die jongens nog wel eens. Dus ik dacht, nou, laat ik nou eens een keer mijn kant van het verhaal vertellen... waarom ik toen de tijd die keuze heb gemaakt. Ja. En wat ik nu doe. Want dat is natuurlijk ook wat veel mensen niet meer weten. Omdat je toch wel een beetje uit beeld bent geraakt. Ja. En daarvoor zit ook nog een stukje jeugd die iets anders is gegaan dan menig. En dat interesseert ook veel mensen. En ik merk nu de terugkoppeling van mensen die het boek al hebben gelezen... dat ze echt onder de indruk zijn van dat muziek een belangrijke factor is. En ja, dat doet goed, zeg maar. Als je een boek schrijft, hoop je ook dat mensen daar geïnteresseerd in raken. En dat blijkt. Ja, mooi. Ga je de schrijver erbij vragen. Andries de Jong. Ik ken hem al jaren. Ik ken ook voort in het Fries. Pruttelin, maar ik zeg ze. Hij schreef onder andere ook gedichten. Andries, mooiste er een best. Welkom. Ja, hoi Willem. Hoi. Op een goede dag komst toe Timtje en dan denk je, dan maak ik een boek als crew. Is het zo simpel? Nou ja, ik ben natuurlijk vorig jaar mijn eigen uitjouwerij begonnen. En als je een uitjouwerij had, dan maak ik wat boeken schroos nou en dan. Ja. En Tim kwam op mijn pad. En Tim had een keer gezegd, hey, er had een keer een interview die voor de party wie dat. En toen had hij letterlijk opschreven wat ik die verteld had. Dat vond Tim heel bijzonder in dit vak. En dat joeg eigenlijk een soort klik en een soort vertrouwen. En dat gaan we nou omzetten in het boek. Ja. Wat is voor jou het belangrijkste, de reden trie in dit boek? Wat is de kant van het verhaal? Was toen vertellen hoe is dat screwer? Ja, nou, de media doe ik natuurlijk al hier op Direct. En dat snappen we allebei ik best. Dat is natuurlijk zijn achtergrond, daar kennen mensen hem van. Maar wat hij vertelt over zijn jeugd, dat had mij heel erg aangegrepen. Tim had een hele turbulente jeugd geworden. Vertelt het prachtig gewoon in het boek. Maar ik word er noodot met jongeren die er via eigenlijk therapie om muziek helpt. En eigenlijk weer een beetje op het paard helpt. Wat er zelf vroeger mij maken had, post er nota bij de jeugd die het nou moeilijk had. Dat vind ik heel mooi. Die was een dikke driftkikker, las ik. Ja, zeker. Ja, dat is echt, dat was wat Andries net ook zegt. Het was voor hem natuurlijk ook een verrassing. Hij kent mij natuurlijk in een hele andere hoedanigheid, in een andere fase in mijn leven. Maar ik was geen makkelijker, nee. Dus, en gelukkig, daarom, het is ook een beetje de ondertitel van het boek geworden. Hij is zo normaal geworden. Dat was eentje die ik graag wilde toepassen, omdat dat voelt ook zo. Ik heb echt hulp gehad in die tijd. En het heeft me gemaakt van wie ik nu ben. Hoe heb jij de onrust uit je kop gekregen? Heel veel drugs. Nee. Nee, dan gewoon... whisky kan ook helpen. Dan krijg je die stem wat je zei. Nee, het heeft vooral... Ik heb een traject gehad van uithuisplaatsing met professionele hulp. Dus echt psychiaters, psychologen. Ja, je was niet even een opstandig pubertje, om het zo maar zo te zeggen. Nee, het is echt wel serieuze hulp. En die hebben mij echt wel doen leren van hoe je omgaat met bepaalde gedragscodes. En met, in mijn geval, heel veel frustraties waar ik mee rondliep. En zowel die therapieën als wel mijn gitaar, het muziek maken, heeft mij ontzettend geholpen daarin. Ja. Wat een verhaal. Hoe gist mij hem zitten? Hast screw-sessies? Hoe werkt het dat, Andries? Hij heeft zelf al een heel platte skreun. Het boek had 20.000 woorden, maar ongeveer eens bedenken. Hij heeft zelf al 30.000 woorden skreun. 70.000 heeft hij in totaal. Ja. 20.000. 20.000, oké. Ja, dat wordt hem nog wel. Hoe zeg je het in zijn Haags dan? Hoe zeg je het op zijn Haags? Veel.
Hij jezelf de held al 30.000 als kreun. En wat mij heel erg opviel, had ik me voor complimenteren, dat hij nog een hele plotte details wist van vroeger. Dus hij valt uit een been, bij wijze van spreken. Weet je, hij inklom, maar hij weet nog precies wel op welke plek hij zijn hoornbruts en wat voor kleuren dat er meestal de kleren omheen. Hij weet zoveel details nog van vroeger. En dat maakt het boek heel erg kleurrijk, vind ik zelf. Ja. Ja, het verhaal. Maar ja, dat is het verleden. En nu het heden. Ja, er komt een nieuw boek. Nee. Deel 2. Deel 2. Nee. Nou, veel op pad dus met de Ivy League. Ja, klopt. Ik heb 4 studioalbums zit je nou? Ja. Inderdaad. En ik zit al langer in de Ivy League dan dat ik in Direct heb gezeten. Dat vind ik altijd wel grappig om te vertellen. En we hebben echt een ontzettende leuke band in de band. En sinds 2014 zijn ze om me heen. En ik ben al sinds 2011 mijn eigen muziek aan het maken. En we merken nu dat het echt een groei krijgt. Dat iedereen zijn eigen plekje ook binnen de band krijgt. Dus we hebben nu een aantal nieuwe liedjes opgenomen, geschreven. En ja, dat is gaaf. We spelen nu in de clubs en diverse mooie popzalen. En daar ziet ook het publiek heel erg dat wij een ongelooflijk leuke onderlinge band hebben. Dus niet alleen maar muzikaal dat we ons mannetje staan, maar dat er ook onderling heel veel lol is. En dat vind ik zo belangrijk. Heb je ooit getwijfeld aan je muziekleven? Nou, heb je nooit gedacht, ik wil heel wat anders? Nou, nee, dat niet zozeer. Want muziek maken is echt wel, dat zit echt in mijn bloed. En dat stroomt ook nog steeds. En ik heb ook nog steeds ideeën. Want daar ben ik altijd wel een beetje huiverig voor. Van, je hebt zoveel liedjes geschreven inmiddels. Welk onderwerp ga je nu doen? Dan heb je nog inspiratie. En ik zeg altijd, zolang ik dat blijf hebben, het inspiratie hebben van muziek, dan zit het goed. Ik ga me zorgen maken als dat er niet meer is. Want dan wordt het lastig. Ik moet er toch even vrij, Andries. Direct of de moderne muziek met hem nou? Nee, ik vind wat hij nou maakt is fantastisch. Ik ben zelf Americana, singer-songwriter, liefhebber. En zijn stem met het gitaarke. En dat is, ik ben fan. Behalve zijn biograaf ben ik een fan. Ja, ik vind het geweldig. Mooi man. Goed. Hij gaat bij zijn optreden nog een keer een nummer. Jere van Tim Akkerman. Boek is uit bij deze. Zeg ik het maar even. Ik kwart misschien ook wel meer muziekmateriaal. In ieder geval ben ik blij dat hij er is. Het live in Oorwien. Tim Akkerman. Well, I wish they would have told me how the ground would shake. I wish they would have told me how home is made. You can shape it how you want to, but that is what it is. I didn't realize then I was too young to understand. I never thought I needed an helping hand, but I hold in any grudges, 'cause it's already done. It's already done. Ain't it funny how somebody can live many lives when the gravel hits the tires, just keep going on. From all the scratches and the scars, I built my own car. Oh, it's just another road passing by. I walking down the coastline, you're all I see. In your eyes I see the better parts of me. How life can be in motion of an open sea. Ain't it funny how somebody can live many lives when the gravel hits your tires, just keep going on. From all the scratches and the scars, I built my own car. Oh, it's just another road passing by. Ain't it funny how somebody can live many lives when the gravel hits your tires, just keep going on. From all the scratches and the scars, I built my own car. Oh, it's just another road passing by. Passing by.
Het verhaal van Tim Akkerman dus. Skreun toch een Friese journalist. Ja, muzikaal, mij het wel duidelijk wijzen. Maar ja, nou de achtergrondverhaal. Dat maakt het ook altijd wel nieuwsgierig trouwens. Hoe dat het gaat met die man. Zeker met het verhaal van Direct. We beginnen even naar het verhaal van een trio. Die samen even de Friese top 110. Nou, baanden een keer wat roeg, maar... Ja, wij winnen wel aardig geblied met het plak wat we hier. Ja. Even voorstellen, je bent Swat en Co. Ja. Wat is het verhaal van... Ja, doe je Tialda? Stel even de band voor. Nou, ik ben Tialda Zwart, mijn zet. Maar goed, dat is een detail. Dat is dus Douwe en Sjoerd. Ja. En wij wonen alle hier in dezelfde stritten. Leuk detail. Ja. En we maken muziek, muistrijen. Ja. Hurdegriep. Ja. Mooi dorp. Prachtig. Ja, echt weer een aanrader. Ja. En dan ga je een soort buurtbarbecue. Hoe gaat dat dan? En dan kom je in Bijlkoor. Hoe je dat ontstaan? Ja, nou, Douwe koer ik al langer. Maar wij maken ook al langer muziek. En toen zei Douwe, ik heb een buurman. Ja. Die maakt ook muziek. Ja. Nou, ik zei, die mag een keertje proef draaien. Ja. Nou, zei is dat gebeurd. Ja. En toen weer we meisje draaien. En dat was natuurlijk prachtig. Ja. Maar ja, dan begint het een beetje te spelen en dan begint het te ziekje. Weet voor duidelijk wat je in woont precies? Of hij dat al oefenend? Nou, Tiala en ik ben samen begonnen. En dat we in de coronatijd. En we dachten van ja, we moeten even wat doen. We gingen als jij wat dienen, wat koorkes en dat spul. Maar we zijn mooi samen muziekmaatje bij mij in de achterkamer. En ja, wat horen we dan? Ja, dan gaan een piano en 2 stemmen. Dus ja, dan komt in liedjes in het Nederlands, in het Fries, in het Engels. En zo best dan wat bezig. En zo kom je tot een soort van natuurlijk repertoire waar stinkt het bij die past. En we hebben roege dingen nog die in het leven. Dus dit zijn mooie liedjes waar wij heel blij van worden. Ja. Oh, dan mag ik even naar de gitarist. Heeft u ooit zo'n roege muziek spelen dan? Jawel. Ja, ik heb ook wel in heftige bandjes gespeeld. En nou mooi akoestisch dus? En nou akoestisch, ja. En we brengen allemaal onze eigen muziek in. En soms hebben we een veto. Dus dan zeggen we, dat doen we niet. Ja, er een veto? Zeker. Ja, nummers met modulaties komen er niet bij ons in. Nee. Ik snap het wel. Nou goed, en dan komt de nummers uit en dan geef je de Friese top 110. Wim daar zelf verbaasd over? Nou, wij hadden dat nummer opname in de studio. En toen dachten we van, god, het is toch wel leuk om eens te zien hoe vier komt het in de top 100. Dus ik een beetje als grapje van, nou, zien hoe vier het komt. Maar als natuurlijk zelf ook wat PR daarvoor in werking zetten. Ja, en dat wie natuurlijk een grote verrassing dat het op nummer 31 kwam. Dat is fantastisch. Fantastisch. Ja. Wij toch, komt het op 100. Überhaupt in de top 100. En toen wie het je in 30. Nou, daar hebben we wel een feestje gewoon. Ja, ik kan voorstellen. En de reacties en uitnodiging bij de lokale omroep. Nou, van die komt de orde natuurlijk. Ja. Maar ja, hoe nu verder? Hoe nu verder? Nou, we hopen wel dat we hieruit weer mooie dingen dwang kunnen. Dus daarom ik nog weer een nummer hier bracht. Al je Friestalig? Nou ja, wat we zelf meidje vinden we toch wel leuk in het Fries. Ja. En voor de rest blow ik covers en dingen van oren dwan. Want dat vinden we leuk. Gewoon lekker muziek meidje dus. Gewoon muziek, plezier voorop. En af en toe eens een optreden is leuk. Wat is die nachtroep verder? Hast je een protte bands gewoon? Of horen musicals of wat dan ook? Nee, ik hou mijn Douwe wil muziek maken. Ik hou wel in een popkoor zitten. Ik hou wel gewoon lekker thuis in eigen beheer, zeg maar. Maar dit voelt voor mij heel comfortabel. Ja. Dus er komt meer van je mut? Ik hoop het al. Ja, we hopen het zeker. Ja. Ik leed hem nog een keer, want ze kunnen natuurlijk wel spelen hier. We belieden dat ze er binnen. Wat mij betreft, tot de volgende keer jongens, maar de volgende noemers. Maar nou ben ze wel degelijk hier te gast in Noorderwien Live. Swat en Co. Stel ik word eens het gevoel dat het even net echt keert. Dan binnen dagen zonder doel en wist net op het tijd. Dan hingen ze lang uit op een bank, het juist wat terug het ruut. Er komt net on die dingen daar, er komt geen stap vooruit. Het denken nooit net samen op, wat is er aan de hand? Meidje, ik mij toch weer droog, dus stiet neer in de bron. Maar dat besef kom ik oerijn, en sjuch wat om mij heen. Ik loop, dit is een mooi moment, ik mag maar even willen. Scholen on naar guten Tag, wat hier er bin. Rin maar eens een lijntje om, een kruis aan maar de zin. Zo vaak als gisteren guten Tag, er even tussenuit. Het bloed dat broest werd terug te leven, het dingst geen vooruit. Ik ga nou wieken efter mij, 12 haak voor pensioen. Hetzelfde rondje keer op keer, die is vast mijn pensioen. Ik
je nou graag de kruiden in, is kom in met de dicht. En jouw zoontje in de hudde wie, leidt op mijn gezicht. Schoenen aan een goede tijd, wat die redden kind. Rinbaar is een eindje om, dan krijg je maar bezin. Zo vaak als kist naar goede tijd, er even tussenuit. Doet dat broes werd terug en wie en het dingst, ik ging vooruit. Ik voel graag dat het echt zo wie, het is vanzelfs net wie. Net die niet weet hoe ik mij viel, het is mijn groot bezwier. Het wordt nog tijd om stil te gaan, de kop erbij ervoor. Dat is het midden, daar draait het om, dan komt het voor elkaar. Schoenen aan, hij moet een thuis, wat wie redden zil. Rin nou vaak een eindje om, ik wel is het koud en kil. Mist of deze starrenbaan, nee, nee, had mij met zin. Het libben laat het mij weer on, het libben had weer zin. Schoenen aan, hij moet een thuis, wat wie redden kind. Rin maar eens een eindje om, dan krijg je maar weer zin. Zo vaak als kist naar boeten daar, er even tussenuit. Het bloed, dat broest weer terug, mijn lief. En ik denk, ik ging vooruit. Ik wil graag wat moois voor deze jongen. Nou de wraad op de kop stiet, ben ik wat van slag. Ik zoek graag bij vielen dat wij mij een doel in het leven zien. Ja, het wordt al maar slimmer en slimmer. Liek als hemelview zitten de beelden voorbij. Maar binnen de tijd weet ik zuiver net meer wat ik lieve mij. Komt de vrede weer op uw staan. Lid dus bidden, ik hoop je het zal. Ik wil graag wat moois voor deze jongen. Maar wat dat dan wezen maakt, weet ik net goed. Misschien is het beter dat ik dat net toch mij wat ik nog weet. Komt de vrede weer op u staan. Lid dus bidden, ik hoop je het zal. Ik wil graag wat moois voor deze jongen. Nou de wraad op de kop stiet, ben ik wat van slag. All the way from Hurgriep, om het maar eens internationaal te zeggen. Swat en Co. Mooie liedse veskes. En ja, dan dender je zomaar even de Friese top 110. En sta je hier in de studio en kun je mooie Friestalige veskes meidje en jerdelitten. Dat vind ik mooi in Noorderwien. Ik vind het altijd mooi dat de man die hier naast besteedt te gast is. Hij komt al een tijdje del. Hij had een cv, een carrière waar ik een heel soort respect voor heb. Dick van Altena, we zeggen hem al even op het begin van het programma. Hier is nog een nummers voor u spelen. Hij had een nieuwe single uit. Komt
van een album dat verliezen hier uitkwam, Avondrood. Nou, wij hadden een Frieske top 100, maar hij doet het ook altijd goed in de Gelderse top 100, geloof ik. Hè? Nou ja, de afgelopen 4 jaar stuivertje wisselen steeds nummer 1 en 2 in de Gelderse top 100. Wie is je grote concurrent dan? Frank Boeien, Normaal, Rob de Nijs. Dat zijn nogal namen. Hè? Nou ja, en dan steeds eerste of tweede worden. Ja, nee, het is een enorme eer. Het is ongelooflijk dat zoveel mensen dat liedje, die arm om mijn schouder, letterlijk omarmen. Ja. Ja, met zo'n stem en zo'n gitaar. Oh, even over die gitaar. Wat is dit voor gitaar? Er zit een prachtig geluid in. Ja, dit is een model van Martin. Het is een Sigma. Hij is 45 jaar oud. Hij ziet er nog niet zo uit als de gitaar van Willie Nelson, maar ik heb nog 25 jaar om Willie in te halen. Dus, Je lijkt wel steeds meer op hem, hè? Oh ja. Maar er zit een geweldig. Daar heb je hem ook op gekocht, neem ik aan. Nou ja, hij kostte 475 gulden. Old school. Ja. En volgens mij waren ze te goed voor die prijs. Dus hebben hem uit de handel gehaald. En sinds een paar jaar is hij weer in de handel. Maar het niet meer te vergelijken met zoals het vroeger maakte. Wij praten al over vroeger, Willem. Ja, het gaat snel. Nou ja, goed, je bent 37 albums verder, hè? 37 albums verder. Ik ben in mijn 48ste muziekjaar. Ongelooflijk. Ja, ik was 20 toen begonnen. Dus mensen kunnen het even uitrekenen thuis. Ja, gaan we verder. Waar het om gaat, album vorig jaar uitgebracht, Avondrood. Heb je de meeste ook trouwens op deze gitaar ingespeeld? Ik speel alles al op deze album. Eigenlijk alleen maar? Ja, het eerste album met Major Dundee op een andere gitaar. Ik denk de 36 andere met deze jongen. Wat is het verhaal van die plaat? Avondrood, ik zie het meer als een drieluik. Ik heb 3 Nederlandstalige albums gemaakt de afgelopen 11 jaar. Het is begonnen met Novemberwind, met die arm om mijn schouder erop. Toen Late Lente. En ik verzamel altijd stiekem liedjes die ik niet aan anderen geef. En dan op een gegeven moment heb je de 12 in elkaar. En dat werd Avondrood. En die 3 die passen wat mij betreft geweldig bij elkaar. En je nieuwe single In Eén Adem ook dus? Ja, het was... mensen kennen me een beetje van de toch wel iets balladachtige liedjes met hopelijk wat diepgang erin. Dus ik dacht, nou een keer een lenteliedje. In één adem. En alle mooie dingen van de dag. En daar hoort je geliefde bij natuurlijk. Ja, ben ik met je eens. Nog steeds levensgenieter dus? Ja. En we zijn er steeds volop bezig. De 120 optredens per jaar. Hoe hou je het vol? Nou, je houdt het vol omdat het leuk is. Dus dat is pure enthousiasme. Ja, en de verscheidenheid in de optredens. Dan ben ik weer alleen, dan weer met een collega-zanger, dan weer met een band. Dan is het weer dialect in de streektaal in Betuws. Dan weer Nederlandstalig, dan weer country, dan weer een mix ervan. En zo sta je in één keer in Friesland. Altijd welkom. Dankjewel. Kom je snel weer? Ja, hopelijk wel, ja. Wat zijn de plannen verder? Nou, ik heb alweer bijna 12 liedjes klaar voor een country album. Dat werd ook weer tijd. Ja, en daarna, dat zien we wel weer. Ja. Blijven komen. Je doet wat dat betreft heel veel shows inderdaad. Ook met country nummers, een soort country show is dat? Ja, we hebben een country show, Back to the Country. We komen nog naar Drachten, maar er is al een wachtlijst. Dus de lawaai is uitverkocht. Dan gaan we fluisteren. Niet te hard roepen. Okay. Kist toch op een wachtlijst, dus bij deze ja. Singles uit, album is al een tijdje uit. Het heet Avondrood, dames en heren. Is wel te vinden op internet. Hij had ook een eigen site, er is van alles op te lezen. Ik zei al, zo'n album zonder wijs. Ja, dan ken ik niet door dan mijn pet voor nemen. Dit is hem nog een keer live in Noorderwien. Dick van Altena. Ik noem jou in één adem met het ochtendlicht. Een nieuwe dag, een ver gezicht, een bij je zoen. Verdragen van verdriet en pijn, dromen en gelukkig zijn, de mooiste bloem. Een schilderij, een regenboog, een liefdeslied en vogels hoog in hemelsblauw. Noem ik in één adem met jou. Ik noem jou in één zucht van verwondering, liefde en bewondering. Ieder moment dat de maan en sterren boven mij
Stralen in de nacht en jij dicht bij me bent. Een schilderij, een regenboog, een liefdeslied en vogels hoog in hemelsblauw. Noem ik in één adem met jou. Ik weet niet hoe ik danken moet, maar dank u wel dat ik jou toen tegenkwam. Voor die schuilplaats als er regen kwam. Ik noem jou in één adem met het ochtendlicht. Een nieuwe dag, een ver gezicht, een bijenzoen. Verdragen van verdriet en pijn, dromen en gelukkig zijn de mooiste bloem. Een schilderij, een regenboog, een liefdeslied en vogels hoog in hemelsblauw. Noem ik in één adem met jou. Ik noem jou in één adem. Ja, ik draai al een tijdje mee in de muziekwereld, maar van Dick van Altena zeker het zeker net winnen. Meer dan 48 jaar onderwijs met zijn muziek. Zo'n 30 albums en zijn laatste plaatvlienden hier kwam dus uit onder de titel Avondrood. En daar is een nieuwe single van maken. Nou ja, dat verhaal hebben we dus jet. Dick van Altena is gewoon wel te vinden op internet. We doen ze nog geen live noemen, maar ik zit al vast. Dit wie Noorderwien. Na je week ben er gewoon weer. Natuurlijk bedankt voor het zien en het harkje. Mocht je hem nog ziekje om het boek van Tim Akkerman. Dat leidt intussen wel in de boekwinkels. Dit wie Noorderwien. Hoi. Er ooit de woudvaart en een zwetten. Franeker vaart en Hauke sloot. En ook de geel nog aankwam zetten. Der bouwde Sneek zijn waterpoort. Oors mooie stadje aan de grachten. Westersingel, het klein Zaan. En het museum met zijn prachten. Een mooie Sneek is mijn bestaan. Later, later, later is vandaag de dag. Later, later, dat ik dit nog beleven mag. Der Arno Brok, de burgemeester. En politie Ruis, de politiewagen. Alkema, een goeie dokter. We hadden ooit een abattoir. Ooit was de hinderloperkamer. Kopermolen Cheers, de Schotse. De plekken werd wij altijd kwamen. Met je vriend of je vriendin. Later, later, later is vandaag de dag. Later, later, dat ik dit nog beleven mag.
water in de grachten. Dat vindt zijn weg wel naar de meer. Een week lang zeilen, lange nachten. We vieren Sneekweek keer op keer. We binnen trots op ons theater. En de binnenstad biedt veel vertier. Dan wordt het gauw een uurtje later. Maar ach, wat hebben we een plezier. Later, later. Later is vandaag de dag. Later, later. Dat ik dit nog beleven mag. De generaties die hier wonen laveren met dit alles met. Van oude kindjes te verschonen tot aan het waken bij het laatste bed. Voel mij zijn aan als echte sneken. Leg hier voor anker en toch vrij. Ik ben gelukkig, dat is zeker, met je allemaal erbij. Later, later, later is vandaag de dag. Later, later, dat ik dit nog beleven mag. Oh, later, later, later is vandaag de dag. Later, later, dat ik dit nog beleven mag. Summertime and a living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your mama is good looking. So hush, little baby, don't
Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your mama is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Well, one of these mornings I'm gonna rise up singing. You know, I'll spread my wings way up to the sky. Until that morning, there's nothing's gonna harm you. With mommy and daddy at your side. With mommy and daddy at your side. With mommy and daddy at your side. Thank you, boys. Thank you.